Hallo, straks komt er echt op de toon. Wat zijn je dan in de vakantie? We kunnen drinken, cola en we kunnen nu slapen. In de kamer. Oh ja, de kamer. En ja, die het wel, dat weer niet stonden. Ik het wel, maar de kust ik al. Is super! Mijn naam is Ronnie van Beem en ik zou graag willen dat de leiding van Pieter Jelles Montessori eindelijk eens een keer aandacht heeft voor het onderwijs en niet voor het maaien van het gras. Want volgens mij is het op dit moment winter en volgens mij groeit het gras gewoon niet meer. Verder wil Manon hier nog een bijdrage bij leveren. En hierbij wil ik bewijzen dat ik een echte Feyenoorder ben. Ga je mee naar het stadion, naar de club van rood en wit. Je zoekt een plekje in de zon, waar je zo... Ik zou respect voor mijn bek wel op de lange band. Kom aan, ik doe vandaag een halve